Ja, hallo jongens en meisjes, dames en heren, welkom alweer bij de volgende video. De nummer 42 is dit. We gaan eens even kijken of er nog iets leuks uit het pakje te pakken valt. Gisteren hadden we een heel, hele leuke pool gehad. Misschien dat we vandaag nog één keer zo'n leuke pool krijgen, want dat zal wel vet zijn. Oh, ik heb hem niet helemaal goed opengeknipt. Dus misschien, ja. Krijgen we als eerste een hele coole Ladybug. Na Ladybug krijgen we, ja, die hadden we gisteren dus een hele coole full art van. Dan krijgen we Slowpoke, dat is echt een hele mooie kaart. Daarna krijgen we Charjabug's Evolutie, dat is Vikavolt volgens mij. En dan krijgen we nog, een hele mooie vis. Maar helaas geen hele vette pool gehad, dus we zien jullie de volgende keer weer. Tot de volgende keer. Doei doei!